Wij geven elke zaterdag duikles in Heemstede, Nieuw-Vennep en Batuverdorp. Hier kan je proberen in te slaan. Hier kun je een soort basketballen, maar dan met een basketbal geraket en een shuttle. Nou, dan ga ik jullie helpen. Morgen mag wel weer in hoor. Om het wat moeilijker te maken mag je met de rekken doen, maar je mag ook eerst proberen te gooien. Het is gewoon een soort darten, maar dan met shuttles. Boven is best nog wel wat lastig hoor. Nou, nog één keer. En dan kijken of jullie kunnen scoren. Dat is één. Dat is twee. Yeah, alle drie. Nou, de volgende. Wil je slaan of wil je gooien? Yay, vier. Zo. Dat is goed, zeg. En dat in één worp. Eén keer alle drie gooien. Zij twee keer gegooid. Twee keer alle drie. Je pakt direct en probeer je het zo onderhand zo doorgaan te slaan. Maar doe het niet zo. Oh, bijna. Badminton, badminton. Waarom wil ik het doen? Waarom doe je dat? Nou, omdat ik doe het denk ik al vanaf mijn 12e, dus 15 jaar ongeveer. En wat ik heel leuk in badminton is dat het een hele snelle sport is. En ja, het is best een klein veld, dus het klinkt allemaal een beetje duf. Maar het gaat echt ontzettend snel en je kan ontzettend veel van je kracht en dergelijke dingen. Maar daarom doe ik badminton. En is dat nou een dure sport? Nee, ja wat is duur hè? Dat is altijd de vraag. Maar ik speel zelf wel competitie. Ik kan kiezen tussen competitie en recreatief spelen. Maar bij elkaar ben ik zo'n 180 euro kwijt voor het hele seizoen. En het seizoen loopt dan van september tot en met april. Oké, en hier in deze regio kun je lekker badmintonnen? Ja. Het is vooral een binnensport, lijkt mij. Ja, dat is wel een binnensport. Want dat is ook een beetje het probleem wat we nu weer buiten staan. Hè? Je probeert de shuttle weg te slaan, maar die wordt meegenomen in één keer door de wind. Dus vandaar ook dat het seizoen tot en met april duurt. En, ja. Ja. Daardoor wordt het mooi weer en wil je graag naar buiten. Ja. Dan gaan we tot de camping doen. Ja, dan gaan we tot de camping doen. Goed zo, hey, dankjewel. Graag gedaan, hè.